2023, 2025. Die deadlines voor een tolvrije tunnel heeft het ministerie nooit toegezegd. Die schreef de provincie zelf op. Navraag bij het ministerie leert dat demissionair minister Visser helemaal geen datum wilde noemen. Toch koos de provincie ervoor om op eigen initiatief wel jaartallen te noemen. En verder vandaag. Moord Biggekerke, ook ex liep gevaar. En videoboodschap voor alle Zeeuwen. Goedenavond. De provincie heeft zelf een datum voor een tolvrije Westerschelde-tunnel op papier gezet. De minister heeft dat expres niet gedaan. Dat blijkt uit een reconstructie van onze politieke redactie. Daarmee komt het nieuws dat het nieuwe kabinet voor een tolvrije tunnel in 2030 kiest in een heel ander daglicht te staan. En rijst de vraag waarom de provincie die jaartallen van 2023 en 2025 noemde. Opnieuw krijgt Zeeland tegenslag te verduren in een politiek dossier. Het tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel gebeurt pas in 2030. Dat is de uitkomst van het recente coalitieakkoord. En dat terwijl 2 maanden daarvoor de provincie schrijft dat het in 2023 kan of uiterlijk in 2025. Nadat het coalitieakkoord naar buiten komt, reageert gedeputeerde Harry van der Maas verbaasd. Ik heb dit niet zien aankomen. Tegelijkertijd hou ik altijd wel rekening met de verschillende scenario's. Maar 2 maanden daarvoor, na het presenteren van het draaiboek, is van het rekening houden met meerdere scenario's weinig te merken. Ja, dat wij daar de lead in zullen nemen en zo snel als mogelijk die stappen zullen doorlopen. En dan staat niks meer in de weg om die tunnel tolvrij te maken. De dag ervoor, op 14 oktober, wordt er vanuit het provinciehuis digitaal overleg gevoerd met de missionair minister Barbara Visser. Het is de bedoeling om diezelfde dag nog het draaiboek te presenteren. Maar dat wordt van beide kanten tegengehouden vanwege aanpassingen. Onder andere omdat Visser in het concept geen jaartal heeft gezet, zegt Van der Maas in een eerder interview. Nou, die aanpassingen die zetten met name op het punt van dat ik graag ook een concrete datum erin wilde. Niet alleen, we hebben een draaiboek en we gaan de stappen in het draaiboek nu samen zetten. Die zat er dus niet in? Nou, de brief is daarop in die zin wat concreter geworden. Navraag bij het ministerie leert echter dat demissionair minister Visser helemaal geen datum wilde noemen. Toch koos de provincie ervoor om op eigen initiatief wel jaartallen te noemen. Den Haag houdt geen woord, wij wel. En ik denk dat we het daarover moeten hebben. En niet of een jaartal er wel of niet in had moeten zitten. Maar ging het dan niet vooral om wensdenken? En was het eigenlijk wel verstandig, wetende dat het ministerie het niet doet? Dat was zeker verstandig om te doen. Sterker nog, ik wilde niet anders. Daarover ging ook mijn gesprek met de minister. Die minister wist ook dat ik jaartallen zou gaan noemen, omdat de Zeeuw daar recht op heeft. Maar wat zijn die jaartallen dan nog waard? Dat moet u aan de minister vragen, het nieuwe kabinet, eigenlijk aan de nieuwe minister. Wat is het waard? Wij hebben een draaiboek opgesteld. Dat draaiboek geeft klip en klaar aan wanneer de tunnel tolvrij kan zijn. Het ministerie communiceert aan de ene kant wel steeds over 2033, dat is ook een jaartal. Dan moet je ook zo moedig zijn om aan de andere kant ook te zeggen wanneer zou dat eerder tolvrij dan kunnen zijn. Maar dat is niet gelukt. Naast de officiële lezing van het ministerie klinkt er daar achter de schermen nog een ander geluid. Zo wilde men geen valse verwachtingen scheppen. Het was immers aan het nieuwe kabinet. De provincie maakt nu een vuist en wil de tunnel voor 2030 tolvrij. En met die drive hopen ze in het nieuwe jaar het tij alsnog te kunnen keren. De man die ervan verdacht wordt zijn schoonvader te hebben vermoord in Biggekerke zou ook geprobeerd hebben zijn vrouw, met wie hij in een scheiding lag, van het leven te beroven. Dat bleek vandaag bij de eerste zitting bij de rechtbank. De vrouw van de 36-jarige Middelburger was die dag, 13 september van dit jaar, op de boerderij van haar ouders. Haar vader werd met een mes vermoord op het erf. Zij vluchtte de woning in en sloot zich op in de badkamer. Haar ex kwam achter haar aan en probeerde de badkamer binnen te komen, maar dat lukte niet. Toen de politie ter plekke kwam, was de verdachte nog in de woning. De man was in de rechtszaal vandaag. Hij was geëmotioneerd en zegt spijt te hebben van zijn daad. De volgende zitting is op 23 februari. Zorgorganisaties drukken Zeeuwen in een videoboodschap op het hart om zich aan de coronamaatregelen te blijven houden. De boodschap van de video is dat de zorg het nog steeds veel en veel te druk heeft. En dat we ons echt aan de maatregelen moeten houden. We hopen ook echt dat mensen gaan begrijpen, wij zijn zelf, ons gedrag is echt de belangrijkste sleutel om te zorgen dat de besmettingen niet verder op gaan lopen.
Ondanks de afnemende besmettingen is de oproep volgens de zorg juist nu van belang. Omicron komt eraan en heel snel en die is heel erg besmettelijk. Dat is er erg aan, dat we in grote getalen ziek worden en een beroep doen op de zorg. Het lijkt mij reden genoeg om de urgentie aan te geven. Want we weten gewoon, als het erger wordt, dan krijgen we niet meer op een gegeven moment de zorg die we hier gewend zijn te krijgen. En dat is iets wat we niet willen. Fijne feestdagen en blijf gezond. Al maanden zitten Ilse en Manuel bibberend onder een dekentje in hun woonkamer in Sint Maartensdijk. In de zomer is hun duurzame prefabwoning veel te warm, vinden ze, en in de winter veel te koud. Ze zijn boos op verhuurder Stadlander. Het is logisch dat je kwaad wordt, want er komt geen oplossing. Het is alleen maar praten. Het stel ziet ondertussen op tegen de feestdagen. In deze kou kan je geen mensen uitnodigen. Dat is niet normaal is dat. Je kan niet fatsoenlijk leuk iets gaan doen, omdat het alleen maar koud is en alleen maar problemen zijn. Dus dan wil je geen mensen aandoen. Volgens woningcorporatie Stadlander is er niets mis met de temperatuur in de woning en kan die gewoon aangepast worden. Ze staan open voor een gesprek met de bewoners. Voor directeur Carlo Wolters van de kerncentrale is het een uitgemaakte zaak. Als er in Nederland nieuwe kerncentrales gebouwd worden, dan toch zeker in Borselen. Het nieuwe kabinet wil de huidige kerncentrale in Borselen langer open houden en trekt 5 miljard euro uit voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. Tot genoegen van Wolters. Het zou heel vreemd zijn voor een directeur van een kerncentrale om tegen kernenergie te zijn. Kijk, wij zijn weliswaar maar een kleine centrale. We produceren ongeveer 3-4% van de Nederlandse elektriciteitsbehoefte. Maar dat doen we al heel erg lang en CO2-neutraal. Carlo Wolters is sinds 2015 directeur van energiebedrijf EPZ, de eigenaar van de kerncentrale. Toen hij voor deze functie gevraagd werd, twijfelde hij wel. Ik had een heel leuke baan. Ik werkte internationaal bij een Zweeds energiebedrijf. Ik had het daar prima naar mijn zin. Heel veel verschillende technologieteams in verschillende landen. Ja, en dan is alleen één centrale op één plek, één technologie. Ja, dacht ik, ik weet niet, misschien ga ik me wel heel erg vervelen. Dat was wat ik toen dacht. Maar dat is overigens, daar is niks van terechtgekomen. Dus die zorg die was niet terecht. Onze focus is natuurlijk het veilig bedrijf voeren van de fabriek. Dat staat altijd voorop. En daarnaast denken we ook heel erg veel na nu natuurlijk over de toekomst van het bedrijf. Dus dat is een behoorlijk deel van ons werk geworden. Maar Wolters loopt ook graag door het bedrijf om te praten met de mensen die er werken. Een kerncentrale wordt toch veelal gezien als een soort technisch bolwerk, maar uiteindelijk is het allemaal mensenwerk. Het is de kunst om, we zijn met 400 mensen, om alle neuzen dezelfde richting op te laten gaan. En zoals ik al zei, in eerste instantie was dat het netjes bedrijf voeren, veilig bedrijf voeren van de centrale. Maar nu moeten we ook na gaan denken over de toekomst. Dus dat maakt het wel, dat maakt het heel interessant. Maar het betekent ook voor mensen wel een omschakeling. Want eerst denk je tot 2034. Maar stel dat we langer door zouden draaien of zelfs een nieuwe centrale laten bouwen. Ja, wordt dat gewoon heel nieuw werk. Je moet ook veel langer vooruit denken. Wordt dat ook uw taak dan, die tweede kerncentrale? Oh, dat weet ik niet. Dat is natuurlijk aan de aandeelhouders om te bepalen wie daar het meest geschikt voor is. Maar als het aan u ligt? Ja, ik denk dat dat wel een mooie kers op de taart zou zijn om naast deze centrale nog een nieuwe erbij te zetten. Het was voornamelijk bewolkt vandaag en het bleef lang koud met een graad of 4. De zuidwestenwind voert zachtere lucht aan, maar ook regen. Morgen is het dus zacht, met vooral 's ochtends een bui. Er komt ook wel wat zon bij. En de kerstdagen zijn, zoals het er nu naar uitziet, bewolkt met af en toe regen. En op zaterdag mogelijk wat lichte sneeuw. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.